Twee eilandjes in de Maas, ter hoogte van Heijen. Ontstaan toen een meander in de rivier werd rechtgetrokken. Rechts en links de twee oude bochten. In het midden de huidige Vaargeul. En over dat alles heen loopt de autoweg A77. We zijn in de gemeente Gennep. Rechts ligt Heijen. Hier komen we zo terug, maar eerst naar het noorden. Daar zien we de monding van de Niers in de Maas. Links ligt Ottersum en rechts Gennep. En daartussenin de Niers. Het oude Gennep ligt helemaal vooraan. De rest daarachter is vooral naoorlogse bouw. De haven voor ons ligt tussen Gennep en Heijen. Er zijn plannen om de haven met bedrijventerrein flink uit te breiden. En er moet ook een nieuwe toegangsgeul komen. In 1928 begon Wim Hendricks hier met een handel in zaden, granen, aardappelen en meststoffen. Het bedrijf groeide uit tot een van de grootste particuliere veevoederconcerns. Na verkoop en enkele fusies en overnames behoort het nu tot het internationale concern 4 Farmers. Net ten oosten van Heijen ligt Centerparks het Heiderbos. En dan zijn we alweer aan het einde gekomen van deze aflevering van Limburg van Boven.